106.7 FM. Hij is, deze pokoe zou je wel 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 keer willen beluisteren. Zo'n lekkere pokoe is dit. Hallo John Aldenstam. Is het al avond bij jullie? Het is al lang avond bij ons, al 16 minuten. Goedenavond. Anita Plauwel. Ik hoor die hond zo blaffen. Ja, het is een hele lekkere sfeer natuurlijk. Het regent niet, het is mooi weer. Ik sta voor de deur. Ik zit zo stellig te genieten van wat komt en gaat. Je maakt dingen hoor. Ja, tuurlijk. Je moet dingen maken als je hebt gelijk. Je hebt gelijk, geniet ervan hoor. Ik ben alleen maar jaloers. Ik heb jaloers momenten gehad hoor. Dus bij deze mag het ook wel een keer anders. Ai toch. Maar ja, jaloezie, kijk, jaloezie heb je niet. Je voelt het, hè. Je voelt het van binnen. Je voelt het, precies. Als ik moet horen dat het daar nog frisjes is van deze tijd en dat het hier gewoon lekker weer is, nou, weet je, ik heb niks te maken met de regen. Ik heb geen regen als zodanig. Ja, ik voel het gewoon. Dus het is gewoon gezellig, gewoon lekker. Ik vind het gewoon prettig. Mooi, lekker weer. Maar je bent je aan het voorbereiden, want binnenkort ben je weer terug hier. En dan gaan jullie de muzikale grootheid... Ja, jullie gaan zijn muziek zingen, Max Nijman. Wij zingen Max Nijman. Max Nijman die werd bekend omdat hij nummers zong van Sahel Broek Benton. En later is hij overgestapt in het Sranang. En hij heeft heel veel hits, heel veel nummer 1 hit. Josie, Inamina Mutte, Ais Ranang, Carolina, Faraway, Katibo, Mama. En the list goes on and on and on. On and on, ja. Jullie durven hoor. Nou, ja, we zingen Max. We brengen Max naar Amsterdam Zuidoost. En ja, daar is het uit een soort van categorie komen. Gewoon een beetje dicht bij de mensen. Weet je, Zuidoost. En ja, ik ben hartstikke blij dat ik er ook deel van uit mag maken. Maar wat betekent Max Nijman voor jou? Nou, Max Nijman zegt genoeg. Het is sowieso een van de iconen als het gaat om Surinaams levenslied. Dus dan zeg je, de iconen kan je niet zo voorbij lopen. Max Nijman is sowieso de enige waarvan je kan zeggen van als jij richting Suriname komt, dat je IJzeren Nang niet kan missen. En als je teruggaat met Adjosi, dan kan je Max Nijman niet voorbij lopen. Dus dan begrijp je al wat het allemaal betekent. In die zin van dat je dan, het moment dat je het vliegtuig instapt en Suriname binnenkomt, dat je Max Nijman niet voorbij kan lopen. Of tenminste, dat wat hij heeft nagelaten, kan je niet aan voorbij gaan. En dat maakt hem dus zo bijzonder? Dat maakt hem sowieso bijzonder. Ik bedoel, je blijft niet zomaar een legende. Een legende moet je echt iets achterlaten wat gewoon blijft. En tot nu toe zijn er weinig die dat voor elkaar hebben kunnen krijgen. En dat heeft deze grote man wel gedaan. Weet je, dus voor mij is het gewoon een grootheid binnen de Surinaamse muziek. Hij leeft niet meer, hij is overleden in 2016. Maar weet je wat me opvalt? Zijn nummers lijken zo makkelijk. Maar wanneer je het begint te zingen, die man heeft om adlibs, waar er geen adlib hoort. Die man zijn stem gaat van hoog naar laag. Het is gewoon moeilijk om die man zijn nummers te zingen. Het is gewoon een unieke stem, weet je. Dat is gewoon iets eigen. Weet je. Ja, het is niet makkelijk om gewoon te zeggen, nou kijk, soms kan je mensen stem nabootsen als je zingt. Ik doe dat liever niet. Maar je kan dat doen. En hij is een van de gevallen waarvan je zou zeggen van, Kado, hoe doet hij dat? Snap je? Ja, echt hè? Ja. Het is een unieke stem op zich. Dus ja, je moet Max Nijman laten voor wie Max Nijman is, hè? Of is en is geweest. Nou, zodat we draaiden we dat nummer hoor je mee, hè? Dan hoor je het al, hè? Dan denk je van Taki.
En dan denk je, of je bent te laat, of je bent te vroeg. Precies. En dat kan hij alleen doen. Je kan het echt proberen, maar dat kan hij echt alleen. Weet je, kan hij alleen echt gewoon op de manier van... Wie doen er allemaal mee met jullie? De mensen, de collega-zangers. Er is een zangeres erbij. De mensen die meedoen zijn Ed Reus. Je hebt Renato Grootvang. Brian B. die zit erbij. Mijn persoon. En Farida Waal. Is Farida Waal de dochter van? Nee. Farida Waal. We zeggen ook, laten we zeggen Farida Mertel, want zo staat ze bekend eigenlijk in de artiestennaam. Farida Mertel. Maar ze is wat ik mij heb mogen vertellen, is een nichtje van de bekende. Marlene, ja. Oh, dus de kleindochter van de bekende. Meneer Waal, van Vrolijke Jeugd. Maar ik wil, in elk geval familie. Ik wil niet zomaar, maar het is familie. Ik weet wel eens familie. En dichtbij. Close. Close. Ja, dat weet ik. Maar jullie gaan dus Max Nijman zingen. Ja. Denken jullie dat jullie boven het publiek uit gaan komen? Want volgens mij gaat iedereen met jullie meezingen. Dat is juist de vrolijkheid. Laten we gewoon samen Max zingen. En dat is ook eigenlijk waarom het ook zo. Wij zingen Max. Als jij echt een Max-fan bent, om gewoon mee te komen zingen. Kom gewoon meezingen, kom gewoon meegenieten. Dat is dat hele ding eigenlijk. Weet je? Ik bedoel, ja, het publiek. Je doet het voor het publiek. Dus als hun echt gewoon los willen gaan, dan kan je niet zeggen van, nou tap je me voor muziek. Snap je wat ik bedoel? Je moet je gaat mijn mond zien bewegen. Ja, en al het gewoon, iedereen moet gewoon kunnen genieten ervan. En dat is ook eigenlijk het ding. Ja. Gaan er ook onbekende nummers van hem gezongen worden? Dat laat ik voor de avond open. Want op sommige momenten, kijk, iedereen kan lekker meezingen. Maar men vergeet dat hij meerdere meezingers heeft. Meerdere nummers heeft, weet je, dan meezingers die ook heel mooi zijn. Dus laten we de mensen gewoon gezellig meekomen doen. En gewoon daar aanwezig zijn. Gewoon daar. Wanneer is het? Alles verklappen toch. Het is op 8 juli. 8 juli is vrijdag 8 juli. En we staan in Wiegekerkie. Wiegekerkie zit in Zuidoost, Amsterdam Zuidoost. Aan de Krommehoek 136. En dat is in Amsterdam Zuidoost. Het is al sowieso bekend door velen, want er wordt vaak daar wat georganiseerd. Dus dat is Wiegekerkie. Op 8 juli. Ja. En we starten als het goed is om 8 uur. Houd me ten goede. En de kaartverkoop, is die al gestart? De kaartverkoop is gestart. En het gaat als warme bolletjes, hoor ik. Over de toonbank. Dus de mensen die er nog niet een kaartje hebben kunnen bemachtigen, die moeten dat snel gaan doen. Het is zo dat sommige mensen hebben een flyer gezien. En het is zo dat er een nummer eigenlijk staat op de flyer wat ik heb mogen vernemen. Maar het nummer vele mensen hebben geprobeerd om het nummer te bellen. Maar het nummer is niet echt normaal bepelbaar. Het is wel een appnummer. Dus als u via een nummer, als u zou willen bestellen en u heeft het nummer op de flyer gezien. Het is geen belnummer, het is een appnummer, heb ik me mogen vertellen. Dus appt u daarmee. Maar ik heb daarnaast ook nog een nummer van mevrouw Marta Heid. En dat ga ik even opnoemen. Als ik het even kijk uit het hoofd ken. Dat is Marta Heid, kan ik kaarten bestellen. En dat is 06 2266 2150. Nog een keer. Marta Heid. 06 2266 2150. En dan kan u bij haar ook kaarten bestellen. Heb jij Max Nijman ooit ontmoet? Ik heb Max Nijman ontmoet. Ik heb hem ooit. Ik mag ook wel even verklappen dat hij eigenlijk is. Het is ook een soort van familie. Nou, het is familie. Van mij ook. Dus Max heb ik een paar keer. Ja, ik heb met hem mogen zitten. Ja.
Heb je met hem gezongen? Ja. Ik heb niet met hem gezongen. Op het moment dat ik met hem wilde zingen, ik had hem ooit eens gevraagd. En toen zei hij van... Momentje. Ja, op het moment dat ik hem zo had gevraagd, dan werd hij al een beetje ziekjes, weet je. Dus ja. Dus, ja, ik vond het was wel even te laat. Maar er was ook wel een strenge man wat dat betreft, hoor. Want als je op zijn nummer zo zingen, dan wil hij graag dat je voor hem moet zingen, zodat hij kan horen. Of het tenminste kan goedkeuren als je zijn nummers zingt. Weet je, want die granny moet je ze wel geven, toch? Dus ik heb hem een keer ook gebeld. Ik zei, mag ik een nummer van u zingen? En dan zegt hij, dat Konami. Want dan neem je repot van je snap ook. Ze vinden dat zingen boem. Oh, dus dan ga je nu dat man op de moro. En dan kan je die aan jou snorten en dan gaan jullie zingen. Ik ga je eerlijk zeggen, ik had het graag voor hem gedaan. Ik vind, kijk je, we zijn altijd laat met dit soort dingen. En ik had altijd al leuk opgeroepen van, deze man moeten we gaan eren op het moment dat hij dit spreekt. En ik had dat graag willen doen. Maar jammer, weet je, ik bedoel, het is zoals het is. Zoals het is gegaan. Maar ik ben toch wel blij dat ik dit toch nog mag doen. Wherever he may be, you know that ik ga proberen om zijn ding goed, zijn nummers goed te brengen. Ja. Maar hoe is dit idee ontstaan? En dat doen wij allemaal, alle artiesten die gaan meedoen. Weet je, die zijn vol enthousiasme. Hoe is het idee ontstaan? Nou, het idee is ontstaan eigenlijk. Met alle respect naar de community. Ik heb de vrouw mogen spreken. En samen met de organisatie hebben wij dan, weet je, ik bedoel, je kan nog niet de mensen voorbij gaan. En samen met de organisatie hebben we dan gevraagd of dat mag, weet je. En het idee is eigenlijk komt meer vanuit het feit dat je dan als je samen zit met anderen. En anderen zeg maar ook gewoon het bijna soort van gelijke idee hebben. Dan speurt er toch wel wat uit. Snap je? Dus ja, het is gewoon iets wat op een gegeven moment gewoon kan borrelen. En dan weet je, dan denk je van nou, ik wil een pokoe zingen van oma, zoals we hem altijd hebben gedaan. En dan zegt die andere van nou, mami zegt toe. En dan zegt die andere, weet je. Er zijn natuurlijk een paar anderen die het al hebben gedaan. Weet je, er zijn velen die ook zo'n nummers zingen. Maar dan trommel je toch wel een paar die het graag willen bij elkaar. En en dat is zo'n beetje eruit gekomen dat we dit. En dan dachten we van nou, dat doen we het gewoon gezellig even in Zuidoost. Weet je, en zo eigenlijk is het een beetje een soort van ontstaan. Wat is je favoriete nummer van Max Nijman? Er zijn meerdere. Maar nogmaals, wat ik eerder heb gezegd. Ik voel me hartstikke goed met Doris Renang, daarmee jullie. IJsrenang. En als je dan ook weer terug gaat, dan zit je dan ook met een soort van stari-gevoel, wat soms niet fijn is. Maar dan, als je ziet, toch ook wel wat. Er zijn heel veel andere mooie nummers natuurlijk. Ik vind dat Tibo. Ik vind, weet je. Ja. Je kan niet kiezen, hè? Nee, je kan niet kiezen. Ik althans niet. Ik kan niet kiezen. Als ik Max Nijman hoor, dan neem ik kies om hoe ik mag. Niet soort pokoe, niet soort dingen. Weet je? Dus er zit gewoon. Er zijn genoeg nummers. Ik kan niet. Het is net niet veel. Weet je, ik heb ook niet veel gedaan, maar dan weet je, dan denk je van je kan niet kiezen. Deze mannen zijn echt gewoon iconen geweest, man. Hebben echt mooie teksten gelaten, mooie teksten geschreven. Max Nijman is het echt. Dus 8 juli in Zuidoost, wie Egi Kerkie, Max Nijman zingen. Wij zingen Max, we zingen Max, Nijman. Alobigi Max Nijman wordt alobigi Max Nijman, dat heeft dat bij. Je wil zingen Max Nijman, dat kon dat bij. Dus bij deze nodig voor iedereen uit. En nogmaals, als we een staatje niet hebben gehaald, het nummer staat op de flyer, tenzij je flyer hebt.
Ik heb net een nummer opgenomen. Mevrouw Marta, je bent heel zacht, hè? Je bent niet zacht. alleen bij haar. Praat Niet alleen luider. bij haar. Er zijn meerdere plekken waar ik kaarten kan halen. Je hebt bijvoorbeeld in Oost. Oost heb je Ricardo's Eethuis. Je hebt Café de Drapers, kan je kaarten halen. De Smeltkroes in Amsterdam Zuidoost. De Pipansgaanse Hoofd. Weet je, mevrouw Sina Berggraaf die heeft ook kaarten. Dus meneer Wilgo Blokland heeft kaarten. Dus de mensen, je kan ergens moet je een kaart kunnen bemachtigen om dit te kunnen meemaken. De MC voor die avond is mevrouw Glenda Acton. Ik zal alles een beetje bij elkaar aanpraten. En ja, ik ga gewoon voor de gezellige sfeer. Dus dat de mensen er gewoon moeten zijn. Ik ga je hartelijk danken, Johnny. En nog geniet Ook van je jullie laatste dagen. Ja, En vergeet me Marigold niet. Ja! Nee, dat kan ik dat niet. Ik ga dat niet vergeten. Luisteraars heeft het bij gehoord. deze bedank ik Chabi natuurlijk. Marigold komt. Ja, ik bedank ook jullie voor deze, dat ik dit ook mocht even meedelen. En voor de rest, fijne avond. En tamboom. Dank je. Dat was John Oldestam vanuit Suriname. Hey, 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 hey. We're here to stay, here to stay. Zaterdag van 4 tot 7. Amsterdamse weekendradio met een Surinaams sausje. Double 7 FM. Een productie van Stichting Between the Lines. Hey, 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 hey. Double 7 FM. We're here to stay, here to stay.